Het liedje zing ik altijd onder de douche. Ik denk een beetje kerstliedjes of zo. Een beetje van die makkelijke liedjes. Wat is een makkelijk kerstliedje? En ga dan niet Mariah Carey zingen, ja, want die is heel moeilijk, hè? Ja, als je op de hoge noten doet wel, maar die blijven wel altijd in mijn hoofd zitten. Ik heb hier twee zitzakken bij me. Vandaag is mijn gast in de zitzak. Noordin Moussampa. Noordin, sinds 2016 zit je bij Ajax. Klopt. Weet je nog wat je dacht toen Ajax je wilde hebben? Ja, ik hoorde het toen ik nog van Man City speelde, van mijn trainer. En ja, gewoon kwamen wel emoties naar boven, want ik zat wel op Ajax te wachten. Ik was echt blij van binnen. En ook iedereen van mijn familie was blij voor me en al mijn vrienden. Zit goed? Wel prima, ja. Ik heb de eerste vraag voor je. In deze film had ik graag de hoofdrol willen spelen. The Hunger Games? Wie had je willen spelen? Die jongen, denk ik. Hij komt laat in de film, komt hij wel op gang. En, ja. Hij heeft ook met dat meisje, dus dat vond ik wel leuk. Hij heeft het gewoon heel goed voor elkaar eigenlijk. Ja, hij heeft het eigenlijk wel goed voor elkaar. Ja, dat is het. Als je dan de Hunger Games met het team zou spelen, wie overleeft hem dan? Ik denk Brian wel. Ik heb ook een beetje intelligentie nodig, toch? En is het dan Brian die dan wint? Nee, dan denk ik wel dat ik kan winnen. Dit is mijn held. Mijn moeder, denk ik. Zij is mijn voorbeeld in alles. Gewoon. Waarin lijkt het meest op je moeder? Meestal komen we wel een beetje te laat of doe alles een beetje op het laatste moment. Ja. Ja? Met deze teamgenoot overleef ik nooit op een onbewoond eiland. Denk met Arik. Hij is echt een huilenbalk, ja. Wat zou jij dan moeten doen op dat eiland? Ik ben wel best wel handig. Dus ik denk dat ik iets zou bouwen of zo. Mocht je ooit nog een leuke IKEA-kast in elkaar moeten zetten of wat dan ook, Noordin is je man, toch? Kunnen ze bellen? Altijd. Dit is de slechtste openingszin die ik ooit gebruikt heb. Ik denk dat ik wel een keer heb gezegd van kom je hier vaker of zo. Ja. Terwijl het echt iets is waar je op vakantie of zo, waar je niet echt vaker komt. Dus, ja, het was niet echt logisch. Dit liedje zing ik altijd onder de douche. Ik denk een beetje kerstliedjes of zo. Een beetje van die makkelijke liedjes. Wat is een makkelijk kerstliedje? En ga dan niet Mariah Carey zingen, ja, want die is heel moeilijk, hè? Ja, als je op de hoge noten doet wel, maar die blijven wel altijd in mijn hoofd zitten. Ja? Ja, die zing ik wel altijd. Draai jij gewoon het hele jaar door kerstmuziek? Nee, dat niet. Maar onder de douche wel. Ja. Dit heb ik geleerd van mijn oom Kiki. Zelfreflectie. Hoe je hebt gespeeld een beetje. Hoe is het voor jou dat jij bij dezelfde club voetbalt als jouw oom? Het heeft twee kanten altijd wel. Ik ga je altijd een beetje vergelijken. Er verschillen wel echt qua speelstijl en positie. En qua haar ook, want toen hij bij Ajax voetbalde zag hij er anders uit. Ja, daar begin ik niet aan. Nee. Nee. Hij heeft er nu ook af, hè? Ja, dus bij hem mist ook niks meer. Hij is nu ook bijna kaal. Dit is mijn doel dit seizoen. Om nu te maken voor jonge Ajax. De 19 kampioenschap, jong kampioenschap. Best wel veel doelstellingen. We gaan zitzak werken. Ja. 7,80 meter. Gelukkig doe ik aan voetbal. Heel erg bedankt dat je mijn gast wilde zijn in de zitzak. Veel succes dit seizoen. Dank je wel. Inside Ajax. Iedere vrijdagavond op Ziggo Sport. Gratis voor Ziggo klanten.